para Anya Benidero. Assim na Rei Willem Alexander também está em seu discurso na ocasião de apertura de Anya Parlamentário na Den Haag. Awe de Prinsjesdag. Awe aduna apertura na Anya Parlamentário 2023-2024 na Den Haag. Governo de Holanda, por meio de jefe de Estado, Rei Willem Alexander, apresentar seu presupuesto para Anya aqui no Parlamento do país de forma cerimonial, maneira de costume e tradição. O plano para a governação em Anya aqui tem focar, entre outros, manejo de refugiado e migração, tema para qual o governo acai, ponendo 3,2 mil milhões de euros na refúgio. Pelo que a crise de vivienda, o governo lo pone 50 milhões de euros adicional na disposição para mover projetos de caso social, logisa impuesto e também accesso a algum produto, maneira tabaco e bebida, e também 2 mil milhões de euros, pois 2 milhares, lo vai no combatimento de pobreza. Custo de vida abira assim alto que está calculado que mais de 800 mil cidadãos na Holanda que está viva de pobreza. Segundo Rei Willem Alexander, de Pafo, Holanda está mostra maneira país caminho da turco está arreglar e tur gente está viva bom. Pero is aqui not de verdade. Wie van buiten naar de Nederlandse samenleving kijkt, ziet op het eerste gezicht een aantrekkelijk land met goede voorzieningen en een sterke economie, ingebed in krachtige internationale structuren die beschermen en welvaart brengen. Maar achter dat positieve beeld gaat de permanente opdracht schuil om te blijven werken aan kansengelijkheid, bestaanszekerheid en perspectief. Voor lang niet iedereen zijn een fatsoenlijk huis, een goede gezondheid en een veilige thuissituatie vanzelfsprekend. Niet elk kind krijgt dezelfde kans op een goede toekomst. En niet iedere inwoner van ons land voelt zich gehoord en gezien. Er is nog altijd discriminatie en racistische uitsluiting in de samenleving. Ook daarom blijft de verwerking van het slavernijverleden, juist na dit herdenkingsjaar in het hele Koninkrijk, hoog op de agenda staan. Kansengelijkheid, bestaanszekerheid en perspectief bieden aan mensen vormen de kern van de ambitie waarmee dit kabinet aan de slag is gegaan. U mag zich in uw belangrijke werk gesteund weten door het besef dat velen u wijsheid toewensen en met mij om kracht en Gods zegen voor u bidden. Leven de koning! Hoera!